alsjeblieft. Ja, bedankt. Wil je ook wat drinken misschien? Ja, graag. En wat wil je drinken? Ik lust wel wat water. Oké. Ja, Alsjeblieft. dankjewel. Die mensen die keken mij aan. Oké, ga Ja, ik maar verder. doe Kan je het opnieuw wel? of niet? Nee, dat hoeft niet. Dit vinden mijn non en Lieselot ook wel mooi. Shannon. Oké, ja, wat vind Helemaal opnieuw. Ja. We hebben allemaal niet gepraat. Ja, te lachen. Dat hebben wij maar. Nu gaan we dit verwijderen.